Hey, kinderen van de hoepel, zijn jullie al wakker? Het is al ochtend, maar buiten is het nog wel een beetje schemerig, een klein beetje donker. En kabouter Krokodorus, die ligt nog diep in slaap. Kijk, hij heeft zijn kroontje afgezet. Zou die dromen dat hij koning was? Zullen we hem eens wakker maken? Hey, kabouter Krokodorus. Kabouter Krokodorus. Nou, het lukt nog niet erg. Misschien moeten we even een lichtje voor hem aansteken. Dan wordt hij dan wel wakker. Zijn jullie mee? Lichtje, lichtje, ga nu schijnen. Lichtje, lichtje, straal. Voor ons allemaal. Nou, is het al gelukt, jongens? Nee, hè? Hey, nog één keertje proberen. Kabouter, kabouter Krokodorus. Hey, Job, wat is er aan de hand? Waarom wil je niet opstaan? Wat zeg je? Oh, zegt dat hij aan het dromen is over een, wat zeg je, een bos en sneeuw in het bos. En hij is aan het spelen met een heel leuk klein beertje. Stoeien en glijden en klimmen. Nou, dat snap ik wel dat dat een leuke droom is. Oh, en dat beertje dat gaat helemaal niet slapen. Dat is gek. Of hij nog even verder mag slapen. Dat hij zijn droom uit kan dromen. Nou, dat moet dan maar, hè? Ja. Wel gek, hoor. Een kabouter die een winterslaap houdt. En een beer die juist wakker is in de winter. Want beren die slapen toch juist. Die houden een winterslaap. Daar weet ik zelfs een liedje van. Wij zijn beren dik en bruin. En we dansen op. Op het mos van die grote berentuin. In het wilde en woeste bos. In de winter liggen wij te slapen. Lekker opgerold in ons hol. Maar de lentezon maakt ons weer wakker. En we eten onze buik. Weer vol. Ja. Nou, kabouter ligt nog steeds te slapen, hoor. Maar die dieren, hè? Er zijn er wel meer die een winterslaap houden. Wie was dat ook alweer? Ja, ja, precies. Het egeltje. Het egeltje slaapt ook, hè, in de winter. En eekhoorns. En kikkers. Kikkers die kruipen lekker in de modder in de winter. En muisjes, die gaan tussen de wortels van de bomen en in kleine hoekjes en gaatjes gaan ze ook lekker slapen. Ja, en dan worden ze pas in de lente weer wakker. Hé, hey, wat zie ik nou? Oh, hey, daar ligt een boek. Hé, hey, zou dat het zijn? Hij heeft, kijk, hij heeft dit boek misschien wel zitten lezen. Daar staat het beertje op. En het lijkt wel alsof hij er zelf ook zo op staat. Kijk maar. Het lijkt kabouter Krokodorus wel. Ik ben wel benieuwd wat voor verhaal daarin staat. Zullen we dat samen eens gaan lezen? Er waren eens twee beren. Grote beer en kleine beer. De hele dag hadden ze buiten in de sneeuw gespeeld. Toen de zon onderging en het donker werd, gingen ze naar hun hol. Grote beer bracht kleine beer naar bed, achter in het hol waar het donker was. Wel te rusten, kleine beer, zei grote beer. Ga maar lekker slapen. En hij ging op zijn gemak in de stoel bij het vuur zitten lezen. Maar slapen ging kleine beer niet.
Grote beer legde zijn boek neer en liep naar het bed. "Kun je niet slapen, kleine beer?" vroeg hij. "Ik ben bang." "Waarvoor ben je bang, kleine beer?" "Het is zo donker." "Donker? Waar dan?" vroeg grote beer. "Nou, overal," zei kleine beer. Grote beer keek om zich heen. Ja, het was wel erg donker daarachter in het hol. Grote beer haalde het kleinste lantaarntje dat hij vinden kon en stak het aan. "Kijk eens, kleine beer, nu is het niet zo donker meer." "Dank je wel," zei kleine beer. "Nu gaan slapen, hoor." En grote beer ging weer bij het vuur zitten lezen. Kleine beer probeerde weer te gaan slapen, maar het lukte niet. Grote beer geeuwde. Hij legde zijn boek neer en liep naar het bed. "Kun je niet slapen, kleine beer?" "Ik ben bang." "Waarvoor ben je bang, kleine beer?" "Het is zo donker." "Donker? Waar dan?" vroeg grote beer. "Nou, overal," zei kleine beer. "Maar ik heb toch een lichtje voor je aangedaan." "Zo'n piepklein lichtje helpt niet tegen het donker." Grote beer keek om zich heen. Ja, het was nog wel erg donker daarachter in het hol. En dus haalde hij een grotere lantaarn. "Nu echt gaan slapen," zei grote beer. En hij ging weer bij het vuur zitten lezen. En wat deed kleine beer zijn best om in slaap te vallen. Maar het lukte niet. Grote beer zuchtte. Hij legde zijn boek weer neer en slofte naar het bed. "Kun je niet slapen, kleine beer?" "Ik ben bang." "Waarvoor ben je bang, kleine beer?" "Het is zo donker." "Donker? Waar dan?" vroeg grote beer. "Nou, overal," zei kleine beer. "Maar ik heb al 2 lantaarns voor je aangestoken." "Het helpt niet, het is nog steeds donker." Toen nam grote beer de grootste lantaarn die hij vinden kon en stak hem aan. En hij hing hem aan het plafond. "Dit is de allergrootste die ik heb, kleine beer. Je hoeft nu echt niet meer bang te zijn." "Dank je wel," zei kleine beer. En hij kroop tevreden onder de dekens. "Heus gaan slapen, hoor," zei grote beer. En hij ging weer terug naar het vuur om zijn boek uit te lezen. Oh, die kleine beer. Wat hij ook probeerde, slapen kon hij niet. Grote beer bromde. Hij legde zijn boek neer en hij sjokte naar het bed. "Kun je niet slapen, kleine beer?" "Ik ben bang." "Waarvoor ben je bang, kleine beer?" "Het is zo donker." "Maar ik heb je de grootste lantaarn gegeven die ik vinden kon. Het is hier nu echt niet donker meer." "Nee, hier niet," zei kleine beer, "maar daar wel." En hij wees naar buiten. Grote beer zag dat kleine beer gelijk had. Wat moest hij nu doen? Alle lantaarns van de hele wereld zouden het daar buiten nog niet licht kunnen maken. Hij dacht diep na. En na een poosje zei hij: "Kom, kleine beer." "Waar gaan we naartoe?" vroeg kleine beer. "Naar buiten." "Maar daar is het zo donker en ik ben bang voor het donker."
je hoeft niet bang te zijn. Grote beer nam kleine beer bij de hand en samen gingen ze het hol uit. Oh, wat was het daar donker. Ik ben zo bang, piepte kleine beer en hij kroop dicht tegen grote beer aan. Grote beer nam hem in zijn armen en wiegde hem zachtjes heen en weer. Kijk eens, zei grote beer. En kleine beer keek. Kleine beer, ik heb de maan voor je meegenomen, zei grote beer. De maan en al die flonkerende sterren. Maar kleine beer hoorde het al niet meer. Hij was in slaap gevallen, veilig in de armen van grote beer. En voorzichtig droeg grote beer hem naar binnen. En kijk, met kleine beer dicht tegen zich aan, las hij eindelijk zijn boek helemaal uit. Zo, dat was een mooi verhaal. En hebben jullie Krokodorus gezien? Die zette samen met het beertje het hele bed op zijn kop. Bed op zijn kop? Hé, volgens mij is die weg. Krokodorus, waar ben je? Oh jongens, het is ook heel mooi weer geworden. Ik geloof dat ik ook naar buiten ga. En jullie? Nou, tot de volgende keer, hè, allemaal.